Walter. Die was hier vorige week op bezoek. Zijn ouders komen nu elke dag wel 3 keer langs. Donderdagochtend vond in de Schouwburg de regionale ronde van de nationale voorleeswedstrijd plaats. 6 deelnemers uit de regio streden tegen elkaar om een van de 2 felbegeerde plekken in de volgende ronde. Ik wil hier niet slapen, zei Marijn. Boos trok hij de dekens over zijn hoofd. Zijn moeder kwam naast hem op bed zitten. Vind je je nieuwe kamer soms niet mooi, vroeg ze. Marijn stak zijn hoofd een klein stukje boven de dekens uit. Nee, ik vind deze kamer stom. Ik vind het nieuwe huis nog stommer en ik vind jou het allerstomste. Uiteindelijk werd door de jury Isis Vennekes van de Peddepoel in Wansum en Brent Burger van de Bongert in Venray als winnaars uitgeroepen. En dat is de reden waarom de volgende persoon is Brent Burger. Wat is je ervaring vandaag? Heel blij en ik had het ook niet verwacht, want ik vond Brent heel goed en ik vond iedereen heel goed die er was. Dus ik had het echt niet verwacht dat ik gewoon eerste ben geworden. Ja, ik ben heel blij. Ja, en dat is het vooral. Ik ben blij en ben enthousiast dat het me toch gelukt is. Hetty Jansen is een van de organisatoren van de voorleesronde en ze was in haar nopjes met het verloop van de wedstrijd. Nou, eigenlijk op dit moment dat mijn spanning nu wegzakt, want ik vond het ontzettend spannende voorleeswedstrijd met heel veel hele goede kandidaten die heel dicht bij elkaar lagen. Dus het was echt heel spannend deze keer. De 2 winnaars die vandaag naar voren zijn gekomen, die gaan naar de provinciale ronde op 8 april in Roermond op maandagmiddag. En strijden tegen andere regionale voorleeskampioenen. Er moet spiritus bij, besluit hij en hij grenst de blauwe fles uit de bijkeuken. Nog voor iemand iets kan zeggen, spuit hij een hoeveelheid van brandbare goedjes over de koordjes en houdt zijn aansteker bij. Ongeluksnummer 13, zei ze met een zuur gezicht. Ze hadden allemaal ongeluk, zei ik. We gaven Goldie de 13 een wc-popbegrafenis en ik vroeg mijn moeder of ik een hond mocht. Isis las voor uit het boek Zeza, Zeza van Janneke Schotveld. En Brent had Paul van Loons-Ravelijn uitgekozen. Nou, ik vond het een heel spannend boek. Er waren veel leuke stukken en spannende stukken en daar hou ik vooral van. En ja, daarom koos ik er ook voor. Omdat ik de achterkant had gelezen en een klein stukje en ik vond het een heel grappig boek. En het stukje wat ik ook had gelezen vond ik het heel leuk om voor te lezen. En nu naar Roermond. Hoe ga je je daarop voorbereiden? In de klas nog een beetje lezen en misschien nog in groep 7 of 6 of zo nog lezen. En thuis gewoon doornemen met mijn vader en moeder dan wat ik moet zeggen. Nou, vooral nog veel oefenen, voor het publiek ook nog, misschien in de klas of zo. En ja, gewoon blijven oefenen. Haha, eentje toch, kakelen een paar kleine kipjes. Ze proberen ineens allemaal tegelijk om door het luik naar buiten te klimmen. Wacht, kakelt Zaza. Het gekakel verstomt. Een heleboel kleine kippenoogjes kijken Zaza aan. Genoeg, zei Thomas. Schei uit met die onzin, Joost. Ik weet niet precies wat er gebeurd is, maar je kletst uit je nek. En wij gaan nu naar huis. Hij greep Joost beet en trok hem mee over de loopbrug. Joost spartelde tegen. Laat me los, Thomas. Ik wil een grote ruiter zijn. Ravelijn heeft onze hulp nodig. Thomas luisterde niet meer en sleurde Joost mee. Kom, we gaan kijken of Emma, Lisa en Maurits dat molmol gevonden hebben.